Volgende week dinsdagmiddag de 4e aflevering van Leven op Aarde, ook weer om 16:00 bij de KRO op Nederland 1. Dit is de KRO. Daar kijkt en luistert u misschien wel eens naar. Maar de KRO is als omroep natuurlijk meer dan dat. Want naast alle medewerkers die u ziet en hoort, zijn er nog veel meer mensen en bezigheden waar u zo 1, 2, 3 niks van merkt, maar die wel maken dat de KRO is wat die is. Nou, zo'n bedrijf vereist natuurlijk een breed bestuur. In dat bestuur zitten KRO-medewerkers, maar ook 14 mensen die u als kijker en luisteraar vertegenwoordigen. Mensen zoals u dus. Mocht u er nou voor voelen om stem te hebben in dat besturen van de KRO, dan kan dat. Want in 1983 zijn er weer bestuursverkiezingen voor de volgende 5 jaar. Dus als u KRO-begunstiger bent, u bent 18 jaar of ouder, dan kunt u zich voor die verkiezingen kandidaat laten stellen. In studio en microgids staat precies hoe dat gaat. Als u daarvoor voelt, wie weet, hebt u dan straks namens velen een vinger in de pap. U moet er maar eens over nadenken.